Afgelopen jaar heb ik samen met vele anderen mogen bouwen aan een beter wonen, werken en winkelen in Brunssum. Voor mij is het nieuwe jaar een nieuwe kans, een nieuwe ronde. Laten we met z'n allen in het nieuwe jaar werken aan een Brunssum dat gereed is voor toekomstige generaties. Een sterker, mooier en beter Brunssum. Want trots op Brunssum. Beste mensen, allereerst fijne feestdagen. Het was voor velen van ons een moeilijk jaar. En daarom wens ik u in 2022 een beter jaar waarin we weer samen mogen winkelen, werken en feesten. Samen in Brunssum. We zijn trots op Brunssum. En zoals de koempels zeggen, gluk auf voor 2022. Mijn verwachting is dat 2022 het jaar wordt waarin we weer kunnen vieren dat we samen Brunssum zijn. Samen kunnen sporten, samen kunnen feesten en spelen, samen kunnen uitgaan en winkelen. Dat wordt weer mogelijk omdat we in de afgelopen coronacrisis elkaar hebben bijgestaan, voor elkaar zijn opgekomen. Is dat niet die Brunssumse ziel? Vandaar dat ik zeg, trots op Brunssum. Wat mij betreft wordt 2022 het jaar van de Brunssumse cultuur, van de parade, van het openluchttheater, maar ook de cultuur van mensen die samenkomen. Want de Brunssumse cultuur vind je overal. Op de podia, maar ook in de wijken. Bij verenigingen, in zaaltjes en op pleintjes. De cultuur, die is van ons allemaal. Ook in 2022. Want Brunssum maken wij samen. 2022 is voor mij een volgende stap naar een betere wereld. Een wereld waarin het ook voor de generaties na ons goed leven is in Brunssum. En dat zeg ik niet alleen als wethouder duurzaamheid, maar ook als opa. Want met alles wat je doet, laat je een afdruk achter voor onze kinderen en kleinkinderen. Dus alles wat je doet, doe je ook voor hun toekomst. En doe je voor het Brunssum waar we allemaal zo trots op zijn. Ik heb in de afgelopen zomer tijdens de versoepelingen met heel veel Brunssummers en Brunssumse verenigingen kennis mogen maken. Het was als een bloem die even openging en het leven kleur en geur bracht. Heerlijk. Het voelde als een bevrijding. In de afgelopen maanden sloot deze bloem zich opnieuw. Ik heb dus een grote wens voor 2022, dat we elkaar weer mogen ontmoeten. En ik geloof ook dat dit weer gaat gebeuren. Het komt weer. Ik heb een groot geloof, namelijk in een betere toekomst. En ik heb een groot vertrouwen, namelijk in de veerkracht van Brunssum en haar Brunssummers. Vanuit dat geloof en vertrouwen wens ik u een gezond en gelukkig 2022. Graag tot ziens. Graag tot ziens in een mooi nieuw jaar. Proost en gezond 2022.